Kapitel 15 Piraten Kapitein Smith, ik glaub du hast een Schap, Nuden van ons. Dat ons spionieren. Dat komt immer Nora. John kijkt durch dat Farmrohr en geneb genoeg. Du wie een Schap wat de Nora kwam. Dat had keine Flaggen aan en 4 Kanonen. John glaubt voets, dat wie een Piratenschap. Komt alle, voets helpen. De zeilen hoog naar haag. Du hast een Schap wat naar ons optouw komt en wie worden zijn als wie dat kan uit den Stich komen. Oder John. En krijgt nu hoopt hij dat hij wordt han eind zeilmannen oorgenomen wat verstunden met een schap te zwam, bij wien hij niet nu geld had, had hij dat zelfs gedaan, dat schap te zeilen. De zeilmannen randen naar ihre sterren en duiden krekse als John gezegd had. En bald zwam dat schap van dem wind gedreven. Während dat schap bozig over dem Water schwam, proefden de mannen de zeilen zo te stellen, dat in jeder puff wind wordt houden. Ook met ihre beste anstrengingen, dat andere schap kwam immer Nora. En dan 2 piepende kanonballs kwamen naar John zijn schap. John wist dat de nächste kanonschot kon meilig zijn schap treffen en eind oing meer schieten. Dood de zeilen rauf, schrie John, wenn hij zag dat dit schap würden sie nicht in den Stich kommen. De zeilmannen deuten krijgt dat en dan luiden zij op dat stille meer wat het andere schap wat dichtbij weer. Dat andere schap kwam krijgt wat bij het eind en dan schrien die, brengt den Kapitein hier aan. En nou wou we ihn alle uploaden. John oeden duip op, voeten een strang wat er boven oeibong weer en schakelt zich ze tot op dat andere schap nab. Nu stond hij op dat vreemde schap, wo de Türkisch uittrottene mannen weer met ihre silberne Beltschnallen en blinkende Schwerts. Sonderbar ober, de mannen op dat andere schap können ganz fein Englisch vertalen. Wir han nisch wertvollet op ons schap. Fangt John an, als hij zich naar den Lehrer dreht van dat andere schap. Wat's die naam? Vroeg de Lehrer. Kapitein John Smith van London, Engeland, zei John. Aha, kust die dat geloven? Bloor de Lehrer los en juift John een feinen Klops op den Schiller. Du kust nicht sein, wer ik zijn, kust die. Ik word die mal einige dag geven. Dat laatste mal wat du mir sagst, en meerdere van mijn mannen, dat wir, als we bij Earl of Plautdietsch de Türkische Armee feiten deuten, wie den Alto-Rifa. John studiert diesen schmüsternden Mann vor an. Will, Frei? Vroeg hij. Bist dat du? Dat zijn al 10 Jahre vandaan wat wir uns gesehen haben. Will lacht, en dan schoof hij een anderen Mann vor John aan, Andy Chamber, den Offizier. John wird te erstaunt hem wat zijn. En Will, mög wieder. Nu dem, wie wachgeleidt werden, wie wir aus Globen verkauft, nu de Türkisch in Algier. Dat hat uns ganz bald neu gedeert, wat wir erst mal können wach ran, en dan stil we ons dit schap, en nu zijn we onze ene Wirt. Als Will noch vertalen deed, kijkt John zich ram, naar de mannen wat alle fan aangebrand werden. Meerdere van die kent hij. Wo interessant dit overom gekomen is. Breng me some wien, roept John, en ik wil je alles vertellen waarom we hier meer zijn. 2 Stunden later, dan had John, Will, Andy en de anderen dat alle erklärt, wo Engeland wil een deel kolonien opstellen, ganz te lang bij Noord-Amerika. John had eens met het beeld vergemeld, dat Will en zijn mannen waren zich einig, dat zij würden met John reizen in Noord-Amerika en doorhelpen de kolonie opstellen. John speelt zich ganz mutig trainen zijn schap. Hij wordt am liebsten keine andere mannen onder zijn leiding gaan, als die met wat hij had op de Türkisch gefeit. Over de nächste paar dagen kreeg John ware en ware van zijn mannen te horen op dat schap, wo hij entgeraad had van dat schap van de piraten. Dat wie aber nicht alle so einfach als dat. Nu weg later, met einmal können zij Feierschaps sein. John meint, dat grote schap van de feier wird ommels over 160 Tonnen schwer sein. Hij ordert voets dat de britische vlag zal naar het gehoven worden en hij kijkt naar Will zijn schap. En Will deed datzelfde. Aber in de stad dat de andere schaps ook datzelfde deuten, kwam zij nodra, wat zij ihre kanonballs naar deze 2 schaps schieten deuten, en dan hoven zij ihre vlag op van Frans. John odem duip blaf op.
Wenn Franz in England nicht in Krieg wären, doch John, dat dit wohl bloß ne Feierei-Schap sein von Piraten. Hij hoopt dat wohl gewoon wat te bereden mit die. So kam John Nora mit sein Schap, naar het grootste wat de heute sauwitsch. Du ging über nichts te bereden mit dem Kapitän die Albert. Und der Kapitän ordert, dat seine Männer würden diese zwei Schaps regieren. Und John ward festgehalten, als ein Gefangener ab das Schap sauwitsch. Nu wären eine Reihe von 6 Piratenschap. Als sie wieder Süden reisten, ab den Weg, wo die Spanien brückten, um nach Spanien in Südamerika zu reisen. Niemals abzugeben, John dacht even nu, will er wohl kennen, ob sein Schap noch kommt, immer dort sein Weg zu kommen. Aber dort allein, dat ze sei ab am abgepost ward, hält het davon auf, dat hij irgendwas proben kann. En er steht dort, probt hij mit Kapitän die Albert vriend te worden. Om dat te doen, redt John mit dem Kapitän en gaf am gedeihen, wie sie würden können, die 3 Schaps, wat naar Spanien reisden, überfallen. Dat deed nicht lang, dann kam der Kapitän die Albert, en we waren naar John am Route frauen. Dat schien sich so, John had bloß krijg de rechte gedei, om de Schap naar een te laten. Einstmals hier John, zeilman naar een ander braun en de wem wiek hij op. Hij wordt aan dat de mannen van op de 2 Engelse Schaps hadden ihren Eversten im Butter geschmeten en wären dann in de Nacht in de Duisternis verschwunden. John freut sich, dat zijn Schap nu gerat weer. Aber nu weer hij hier allein op dat Franse Schap in de Meer op dem Meer met Piratentaub. Nu, dat John nicht kon uitkleven, luidt Kapitän die Albert John meer vrijheden. In de nächste Saaswerk, de Sauwitsch, taub met de 3 andere Schap, merken dat een Scottische Schap ongejengt, wat Valsacker geloot weer, en terugkwam van de Caribbean, en geruipten zich een Portugies man met een duil goud. Wegen er nicht veel te doen weer in den Zwischentijd, vroeg John nur Tint en Papier zum Schreiben. Seine Werke sehen tau, en so fang hij an te schrijven. Ne nieuwe beschrijving van Nieuw-Engeland. Dit te schrijven geeft John hoopning dat hij weer een dag nog waar losken van dit Piratenschap in Nieuw-Engeland nog eenmaal zijn. Während sie das laatste Schap hadden überfallen en den Portugiesman gegriffen, wird der Kapitän de Albert verwundet worden en ze bald nur dem starf hij. Nu wird ein nieuwer man, der Kapitän, Kapitän Poiron. En John merkt sich für eine Sache, auch den aus dem Freund te gewähren. Dit wird aber ein bisschen schwander. Kapitän Poiron wird viel vergrünster en giet sich. En doch aber merkt John, dat hij ward hannen waren angelot in de nächste paar Werk, Dinge te vertalen, wo sie wurden kein frisch Schaps angerieben. Auch der beste Rot, wat John geben deur, Kapitän Poiron können wahre Fiend merken, mit Mannen von ab der andere Schap. En so kam dat in de Nacht van het Diester weer, eind bij eind, de Schaps verschwang. Ab onkas, eins zu obes, sieht Kapitän Poiron, dat sie würden 3 in Franz reisen. Erzähl wie Elderie, wat du dich bei La Rochelle weer an de wasne Kant bei Franz. Du sie dich bei, op de Inselns, du wir Menschen, wat all dort wat sie ab ihre Schap hadden, ohne Frauen würden kaufen, en dat dann wieder verkaufen in de Menschheit. Aber 3 in Franz reisen, wäre ein Problem. Anders als der British, French, gleich nicht Pirate Chaps, en wenn sie würden festgenommen worden, ehe sie ihr Schap ganz ladig hadden, dann wird ein jeder einer gehangen worden. En dort meinen dann auch John, wenn er dort nicht abwiesen können, dat hij nicht auch einer von die wär. Als sie in Franz reisden, wisst John, dat hij muss ab der erste Gelegenheit dit Schap verloren. Die Gelegenheit kam, als sie in den grünen Winden fuhren, als sie dich wieder bei La Rochelle kam. Wegen den Sturm mussten sie nicht stets sehen, wo ein Beschuldigung wär, und da würden sie dann lernen, was der Sturm immer wär. Und die Männer gingen alle rauf im Schatten an. Nu hat John seine Gelegenheit. John nahm sein Schriebend, die Beschreibung von England, und stoppte dort hinter sein Heimhänger,
En dan schlägt hij zich bovenop een schap ab. Wens keiner Raum wär, kann hij ein von den kleinen Boots im Water dann loten, en dan spoort hij zich längs den Strang in dat Boot an. Een kleines Messer, wat hij hat, braucht hij, zum den Strang aufschneiden en dat Schap sich dort losmerken. John nimmt die Rudern en fängt bosig an zu rudern. Aber Schwarm in diesen großen Sturm wie keine leichte Sache. Wahrer muss John anhalten en ich muss weiter schaben, ehe er wieder kann. Während hij stilhält, maakt hij dat de wind am Krieg andere Weg schuiven deed als het hij wil. Nu 2 Stunden maakt John dat wordt am nicht helpen, zijn naar de kant te komen bij La Rochelle. Hij weer wieder op dat meer opgepust en de lichter bij de stad worden kleiner. Aber wenn's hij nicht leicht abgeeft, geeft hij nu het nicht ab en schoof met volle maag terug te komen. Nu nog eine Stunde muss hij übertuigen geven dat dat helpt nicht. Zijn boot wie wieder op meer opgepust en hij wordt mes vanaf sterven maken. Als John aan al dat denken deed, maakt hij dat de wind zich afhangt te draaien. De vangt aan krak andere weg te pusten, zodat het aan naar de kant schoof. Hij kon dat meest niet blijven. Boezig vangt hij weer aan te roderen. En dat deed niet lang, dan kwam hij nodig naar de kant. Hier werd de wind al niet meer zo sterk. John weer zeer meer. Zo meer dat hij niet meer roderen kon, lehnt zich even en schleipt aan, während hij zijn roderen zo hield. Als dat dag wordt morgens, schleipt hij immer noch, als de Blitzen empfangen. Noch niemand had John zich zeer gefreut, een bootval van French Offiziers te zijn. De officier nam John dan met naar een van den Turmen bij St. Nicholas. Door in de school wordt John dan een warmet Frühstück gegeven, Fleisch en Käse en een paar Köffel met wijn. Nu Frühstück wordt John dan naar den Obersten van de Militär gebracht, wem hij dan de ganze Geschichte vertelt, wo de French Piraten end überfallen hadden. De Oberste glaubt John seine Geschichte en hij schickt een schap rüt om die Piraten vastzunehmen. Wat de tijd dat de Boot durchkwam, werd het überall te laut. Dat Piratenschap weer ondergegaan in den großen Sturm en Kapitein Poirot en mehrere andere werden alle verdronken, während sie proefden naar de kant te zwemmen. Zo dichtbij als John ook waar bij den dood gekomen weer, maakt hij dag dat dat pad dat hij weer weggerend, laatste nacht, had hem waar zijn leven geraad. De French autoriteit ging aber nicht met laat gehängt davon. Er wären 40.000 Pfund wert, gute Dinge, wat sie door een van die Chap noch raden können. In den Zwischenzeit wird John der Rede geworden in dieser Stadt. Die Menschen von La Rochelle kämen busig am John zu helfen. Eine Witfrau, der ein Mann ein Kapitän gewesen wäre, gibt John all den seine Kleider. Und so auch viele andere. Lauten am Ende Multit und wollen gern seine Geschichten alle hören. John bleibt 6 Werk hier in La Rochelle, wat hij zich dan op een weg maakt naar Paris, van door naar Cherbourg, wo hij dan een schap vangt, wat naar Bristol, Engeland ging. Als hij schließlich bij London kwam, dan werd het woord erom gegaan, dat hij weer levendig en gezond in aller Frieden zich am te zijn. Wens aber kein Rekker meer am Geld geven wil, om naar Engeland reizen, dreht hij zich naar de gewöhnliche Gedei, om mensen interessiert te merken für die neue Welt. En dort wir sein Buch vorig merken, wo hij geschreven hat von Engeland. Bald nu dem leert John, dat de 2 andere schap, wat er weer weggeschwommen von de Piraten, hadden dat sicher teruggemerkt bij am Land. Ook dat andere schap, wo de Kolonisten boven gewas wären, wat John had hem verriet geschickt, hadden ook omgedreht en wären 3 bij Engeland gekommen. Den 3. Juni 1616 schickt John dann seine volle Arbeit von der Beschreibung von Engeland rüt, damit das soll rütgegeben werden. Aber so als gelegt war wir der frühe John Rolfe kam mit einem Schap an England an. Dort wir wenigstens befrieden nahm. John kennt viel besser als Pocahontas.